Deze molen in de Amerikaanse stad Holland, Michigan is een bijzondere. Hij komt namelijk uit Nederland. Hier vandaan. Het Brabantse dorp Vinkel in de buurt van Den Bosch. En het bijzondere is, deze molen heet De Zwaan en deze ook. Dit is dus molen De Zwaan in Holland, Michigan. En dit is molen De Zwaan in Vinkel. Een goed verhaal. Kijk maar mee. In 1884 kreeg het Brabantse dorp Vinkel een nieuwe molen. Deze nieuwe molen bestond uit de onderkant van een houtzaagmolen uit Dordrecht en een nieuw gebouwd gedeelte, ook weer verzameld uit allerlei andere oudere molens. De Zwaan ging voortaan dan ook door het leven als echte graanmolen. Leuke anekdote trouwens, toen in 1902 besloten werd om een nieuwe kerk te bouwen in het dorp, waren de rapen gaar. Deze nieuwe kerk hield de Vinkelse molen uit de wind. Molenaar Piet van Schaik was hier zo kwaad over dat hij uit protest 6 weken lang niet naar de kerk ging. En dat was een heel ding in die tijd natuurlijk. Niet dat dit hielp overigens, dus moest de molen verplaatst worden van de Dennenlaan naar de Lindenlaan. Met een chagrijnige Piet tot gevolg. Maar goed, dat is weer een ander verhaal. De molen was nu met zijn nieuwe plekje op de Lindenlaan een bergmolen geworden. Zoals de naam het al zegt, een molen op een heuveltje. In het heuveltje konden spullen worden opgeslagen en kon graan worden aangeleverd om te malen. Tot de Tweede Wereldoorlog heeft molen De Zwaan gemaald in Vinkel. Piet van Schaik was inmiddels opgevolgd door zijn zoon Willem van Schaik. In 1944 werd de molen zo enorm beschadigd dat hij stil is komen te staan. Het maalgedeelte heeft door middel van een dieselmotor nog wel wat jaartjes iets kunnen doen, maar dit zette niet echt zoden aan de dijk. En dat komt omdat er een discussie ontstaan was over de oorlogsschade. Een groot gedeelte zou door het Rijk betaald worden. 10% moest door de molenaar betaald worden en 10% door de gemeente. Ja. En Vinkel was een bijzonder dorp, want Vinkel was verdeeld over 5 gemeentes. En dat was de gemeente Nuland, Geffen, Hees, Heeswijk, Dinter en Bellicum. 1 dorpje? 1 dorpje verdeeld over 5 gemeentes. Okay. En er waren boerderijen bij, er waren schuren. In de ene gemeente stond aan het woonhuis in de andere gemeente. De molenaar had er ook last van, want de gemeente moest 10% bijdragen. En de gemeentes kwamen er onderling niet uit wie dat nou zou doen. En dat komt, want de molen stond in Geffen en de molenaar woonde in Nuland. Aha. En uiteindelijk heeft de molenaar besloten van, jongens, als ik hem niet kan restaureren, dan verkoop ik hem. Met pijn in het hart verkocht Willem van Schaik in 1964 zijn gehavende Zwaan aan 2 molenaarsbroers uit Weert. En die verkochten de molen direct weer door aan een connectie aan de andere kant van de Grote Plas. De koper was namelijk ene Willard Wickers, een Amerikaanse Nederlander hier in Holland, Michigan. Hij had er een aardig centje voor over om die authentieke molen in zijn stad te kunnen plaatsen. Het bleek namelijk nogal moeilijk en kostbaar te zijn om een echte Nederlandse molen naar het buitenland te halen. Nou, op dit bord bij de molen kun je lezen dat de Nederlandse overheid elke molen ziet als nationaal monument. Volgens onze Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed heeft op dit moment zo'n 90% van de molens een monumentale status. Dus niet elke molen, maar wel heel veel. Maar toch werd in 1964 besloten dat de Vinkelse molen, waarschijnlijk vanwege de slechte staat, verkocht mocht worden aan de VS. Er wordt gezegd dat dit de laatste molen ooit was die Nederland heeft verlaten. En hoe dat gebeurde, dat vertel ik je zo meteen. Ik wil je namelijk eerst even vertellen hoe we hier in Holland überhaupt terecht zijn gekomen. Dankzij Little America, een Nederlandse reisorganisatie gespecialiseerd in op maat gemaakte reizen in de Verenigde Staten en Canada. Onze reis is ook op basis van onze wensen samengesteld. Geen grote bussen naar de locatie, eruit, fotootje maken en weer door. Nee, we rijden in onze eigen nieuwe huurauto, dus we bepalen ons eigen tempo. Iets wat jij dus ook kunt doen. Je helpt vooral de lokale ondernemers hier, want je verblijft vaak meerdere nachten op één plek in kleinschalige accommodaties. En we hebben het inmiddels zelf ervaren, dat is heel erg fijn. Dus als jij ook een mooie reis wilt maken door de Verenigde Staten, Canada, of misschien wel allebei, check dan vooral even littleamerica.nl. Dank voor deze samenwerking. Terug naar de molen.
molen werd afgebroken in zo'n 7000 stukken, allemaal exact genummerd. Molenmaker Jan Diederik Medendorp had de eer. En zo werd de Zwaan per schip naar de Verenigde Staten verscheept, inclusief de molenmaker. Natuurlijk om door hem hier weer opgebouwd te worden op deze plek, met de zeer toepasselijke naam Windmill Island. En als je net als wij in de maand mei komt, is het een plaatje. Nu niet echt meer, de tulpen zijn al uitgebloeid, maar wel klompen en authentieke Nederlandse huizen. Want ja, zo wonen wij allemaal, toch? Weet je trouwens wat leuk is? Willard Wickers is in 1947 benoemd tot ridder in de Orde van Oranje-Nassau. Hij heeft dus, zoals we dat noemen, een lintje gekregen. In 1953 heeft hij ook nog de officier in de Orde van Oranje-Nassau opgespeld gekregen. Alles ter ere van zijn inspanningen tussen Nederland en de VS. So this is a Dutch Heritage Park created back in the 1960s as a way for Holland, Michigan to show off our Dutch heritage. When visitors would come and ask what's Dutch here, what's Dutch in Holland, they wanted to build a park around that. So they were allowed to bring the last mill from the Netherlands, and then they built a 35-acre park around it. Wow. And what is the purpose, the goal of the park? It's really to show people the Dutch heritage of our area, and it's supposed to be a piece of the Netherlands from the 1850s. So we have things like the windmill, we have a street organ, we have a carousel, a lot of Dutch replica buildings. We want to give people that flavor of life from when the first immigrants from the Netherlands came here to Michigan. So we are out here, we call it the island, but it's really a polder, and really the main thing out here is the windmill and some large tulip fields and a pasture for our Frisian horses. And in the main part of the park we call the village. That's a lot of our Dutch replica buildings. Some of the smaller garden beds are there. Our street organ is there, so a lot of the smaller things. Als je kijkt naar die molen, dan zie je in feite met Amerika wel verschillen. Als je naar de achterkant gaat kijken, de bovenbouw, dan is dat dezelfde bovenbouw, hetzelfde formaat als in Amerika. In Amerika hebben ze, en dat heeft met de omgeving te maken, bedacht, we hebben die achterkant gekocht, maar we gaan een stellingmolen bouwen, zodat die molen hoger komt te staan. Dus die hebben daar rondom een gemetselde muur gemaakt waar de achterkant op gezet is. In Vinkel stond hij vroeger op een belt. En hij stond altijd, de meeste molens staan op een verhoging om voldoende wind te vangen. Ja. Dus daar zie je dan wel de verschillen. Maar als je kijkt naar de bovenkant, dan is dat qua formaat en dingen identiek. Dus we hebben de oude afmetingen aangehouden om te herbouwen. En dan zie je ook dat het eigenlijk voor die tijd een redelijk grote molen was. Want jullie hebben hem gebouwd zoals die vroeger in Vinkel stond. Ja. Niet zoals die nu in Holland staat. Nee. Aha. Dus we hebben hem weer op een belt gebouwd. En we hebben nu wel door de multifunctionele ruimte de belt benut. Ja. Maar we hebben hem op een belt gebouwd zoals hij in het verleden hier in het dorp stond. Ja. So we get visitors from all over the place, mostly from the Midwest here in America. You do have a lot of people who have some kind of Dutch roots that maybe remember Oma or Opa came from the Netherlands, and this gives them a little connection with that. We see huge crowds during our Tulip Festival in May. Those crowds come from Chicago and Detroit and further on. A lot of Indians and Indian Americans come at that time. They absolutely love tulips, so we love having them here with our large tulip fields. A lot of people ask, why are there Dutch people here, or why is there a Dutch park here in the middle of Michigan? Yeah. Why? Because it's Holland. Yeah, because there's about 250,000 Dutch Americans here who can trace their roots back to the Netherlands. Yeah. You'll see some Dutch architecture throughout our downtown. Okay. You'll see a lot of Dutch names on the buildings of doctors' offices and insurance agencies. You'll find some Dutch food around the area. So there is still quite a good Dutch influence here. Again, a lot of the people here, I'd say in West Michigan, there's tens of thousands of people who have that Dutch ancestry, that Dutch background. So it's really, that part of it is authentic. What Dutch really means to them can be interesting. Most of us don't speak Dutch. A lot of people have never been to the Netherlands, but they are proud of that Dutch ancestry.
we show our park from about the 1840s or 1850s when the first immigrants came over here. But we tell people that's not how they dress in the Netherlands today. They don't have only old brick buildings. You'll find a lot of them in the Netherlands, but there's also very modern architecture. Yeah. They're very modern people. They dress modernly. So we tell them this is, again, a slice of the Netherlands from back in 1850. So when some Dutch visitors come, we make sure to tell them that we're not showing the entire picture of the Netherlands. We're not showing the whole history of the Netherlands or the Netherlands today. It's a slice of the Netherlands from back then. Okay. So we're more of a history or heritage park. So our first two directors of the park are both still around in the area. They're still both Dutch immigrants. Most of the Dutch immigrants you'll meet are older people, probably my parents' age or older. The last kind of small wave of Dutch people that came were after World War II. So most of them would be older people. There's a few younger people that I've met in the area that have come after World War II, but most people are probably second generation, third generation or beyond. The immigrants can still speak Dutch. Some people can understand a little bit of Dutch and speak a little bit of Dutch, but you won't hear it very commonly here in West Michigan. Like we were talking about, some of it we call Yankee Dutch, yeah. Or even some of the older people will speak kind of a mix of Dutch and English that they think it sounds they're speaking English, but it's you get to understand it pretty well. But again, those folks, unfortunately, a lot of them are dying off as well. Most of them came over in the 50s, and that was a while ago. Maar jij verstaat Nederlands? Een beetje. Dat is fantastisch. 1963 was een belangrijk monument voor Vinkel, want Vinkel bestaat eigenlijk maar 140, 150 jaar. Echte monumenten zijn er niet. Een belangrijk monument was weg. En in 2009 ontstond het idee om, we halen die molen terug. Telefoontje naar Amerika, wie want our mail back? Maar ja, we weten wat het oplevert. Dat ging niet lukken en van daaruit is het initiatief ontstaan van, we gaan een molen herbouwen. Oh, en dus gewoon de gedachte, nou dan doen we het zelf wel. Dan bouwen we hem zelf. Ja. Als we hem niet terugkrijgen, dan gaan we gewoon zelf bouwen. En in feite vanaf 2009, 2010 zijn allerlei initiatieven genomen om deze molen te bouwen. En die initiatieven zijn vanuit vrienden die een kleine bijdrage leveren, een kringloopwinkel, de dorpenderby, sponsoring van de EU, van de gemeente. Zo. En zo is het geld bij elkaar geharkt om die molen te bouwen. En dat kon nog met een, noem het maar, beperkt budget, want uiteindelijk waren de totale kosten ongeveer tussen de 500.000 en 600.000 euro. Oh. De eerste begroting was ruim 1 miljoen. En dat bedrag is zo fors naar beneden, hebben we zo fors naar beneden kunnen brengen, omdat de molen grotendeels, al wat er staat, is grotendeels gebouwd met vrijwilligers. Dus behalve dat we een mooi product hebben staan, heeft die molen een hele belangrijke toegevoegde waarde geleverd aan de leefbaarheid van het dorp. En in 2020, dus kleine 6 jaar na de eerste fase, is het hele project opgeleverd. En draait nu ruim 5 jaar naar volle tevredenheid. De Vinkelse molen. Ja. De nieuwe Vinkelse molen. Ja. Zoals je ziet zorgen ze hier dus goed voor de molen. De enige authentieke en werkende Nederlandse molen in de Verenigde Staten. Het is natuurlijk een toeristische trekpleister, maar wel eentje met een doel en een mooie boodschap. Dat wilden wij natuurlijk graag ervaren en dankzij reisorganisatie Little America is dat mogelijk gemaakt. Dus enorm veel dank daarvoor. Dank ook aan jou. Als jij lid bent geworden via weetjedatokweer.nl, dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm veel dank voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.